Goedendag iedereen en welkom op het kanaal Vork in de Stijl. Ik ga vandaag laten zien hoe je Steam automatisch opstart en wanneer je computer opstart uitzet. Laat een like achter of abonneer je op mijn kanaal. Met dat gezegd hebben, laten we meteen beginnen. Je opent Steam. En je drukt op Steam linksboven. En op Windows zie je Steam gewoon hier zo staan. Dan druk je op Steam en dan druk je op Preferences. Dan krijg je deze. Voorkeuren. Dan druk je op Interface en dan Steam starten wanneer ik mijn computer opstart. Die klik je aan en die klik je uit. En dan druk je op OK. En dan start Steam niet meer automatisch. Met dat gezegd, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Hoi!